Braakstukken lijnen nog op het dik van een scootmobiel, de uitvaartauto's die er en dat griep je toch wel verschrikkelijk om. De N357 tussen Ljouwert en Holwert wordt door de fietsersboen de dodenweg neemt. In 4 binnen er zo'n deden vallen, maar de provincie die docht te min, zei de boen. En daarom binnen zijn petitie start. Tot nu toe heeft de provincie slecht geluisterd naar onze adviezen over de inrichting van deze weg. En het is denk ik wel eens goed dat de provincie wat meer met de voeten in de klei komt te staan. En kijkt wat er daadwerkelijk gebeurt op de weg. Deze weg is voor de fietsoversteken en wandeloversteken is verkeerd ingericht. Bij een oversteek moet je ervoor zorgen dat de snelheid van het gemotoriseerde verkeer naar beneden gaat. En dat gebeurt hier niet. Kijk, de oplossing ligt eigenlijk wel voor de hand. Alleen de provincie kiest best wel structureel voor de doorstroming van het autoverkeer. Dus eigenlijk gaat die doorstroming van het autoverkeer boven de verkeersveiligheid. Ik denk soms wel eens van missen ze een stukje verkeerskunde. Op social media wordt zijn dat net alleen nog de diek gevaarlijk is, maar dat ook fietsers zelfs verantwoordelijk binnen. De fietsersboen vindt dat een gevaarlijke redenage. Ja, dat noemen we ook wel blame the victim. Maar het is zo, elk ongeluk is ook een menselijke fout. Dus het is ook altijd een fout van de fietser. Maar er is natuurlijk geen fietser die met opzet zich voor een auto stort. Een fout maken is menselijk, maar die moet niet fataal zijn. De Fietsersbond had een petitie opgestart om de N357 veiliger te maken. Eigenlijk een signaal naar de provincie. Wat vind je ervan? Ja, ik vind het op zichzelf een hele goede zaak. Want hier gebeuren toch wel een paar ongelukken. En het maakt gewoon veiliger. Ik vind het heel gevaarlijk. En ik hier die oorgang hier, die hekjes. De meesten zijn op dat moment meer met de hekjes bezig om er goed tussen te komen. Dan dat ze eigenlijk met het verkeer bezig zijn. Dat je zo'n een ongeluk naar je gebeuren, dat is gewoon verschrikkelijk. Elke keer als je langs fietsen, dan zit dat in je herinnering. En inderdaad, de dik oversteken, en vooral tussen hekjes eraf, het blijft heel gevaarlijk. Het aantal doden is het topje van de ijsberg. Een kengetal is op elke dode staan 20 zwaar gewonden. Dus reken maar uit om welke aantal het dan gaat. Dat is echt wel gigantisch. Ja, het blijft gewoon heel eng. En je kan links zien, je kan rechts zien en soms een heel schoon wacht zien. Maar wij blijven staan, wij nemen geen risico. Nee.